moeten wel even niet Ja, dat is Dan mis je iets, hoor. Ja, misschien gaat hij wel makkelijk. Oh, dat is zo'n eentje, dat is een microding. Ja. ja, leg het allemaal netjes op en op. Ja. Wat mes je pakken? Ja, maar voor de verkoop. Nou moet het doos open. Ja, dat is een nieuw Holland. Mooi, hè? Vertel. Oh, kijk eens, nou zie je het echt. Nee, toch? Oh, nou dan hebben jullie wat te doen. Dat is ding, hè? Ja, jij mag niet, hè, Vin? Ja, hij wil er al om. Zie je dat het een goede maat is? Nee. Ja. Kijk eens, je hoort erbij. Ja. Hij is heel tof, hè? Kijk dan, geen. Ja, maar Ja, jammer om, hè? Ja, de weg. Ja, moet je dat ook doen? Waarom niet? Nee! Nee, Keen, kijk eens bij oma. Keen. En dan moet je dat ook doen. Oké. Ja. Die moet achter je trekken. Oké. Oh, mooi hè? Ga eens even kijken.